wij staan vooraan. Helemaal paranoia. Welkom bij het gezelligste feestje van Brabant. Voor Zinder in het Zuiden gaan we uitzoeken waarom jij op het 24 uur Solex Race Festival aanwezig had moeten zijn. Dus misschien tot volgend jaar. Welkom op het gezelligste festival van Brabant. We staan hier met de Stug, hè? En niemand weet wie de Stug is. We weten alleen dat het een topcoureur is, een bekende topcoureur. Je wilt vast niet zeggen wie je bent? Dan gaat hij dadelijk mij en mijn band WC Experience interviewen. Dat wordt nog een hele uitdaging, denk ik. Nou, succes aan ons. Hoeveelste liggen? 62e, maar we hebben 5 uur stilgestaan. Heel kruk als kapot. Maar er zit een nieuwe in en hij rijdt wel. We gaan eens kijken hoe dat de sfeer is. Hoe bevalt het nu zijn dag? Eigenlijk veel te goed, want er moeten er 2. Ze houden toch wel vol of niet? Een beetje bikkels maken dat. We hebben festivalketjes bij van Omroep Brabant die gaan we uitdelen. We starten op Zet hem op, maar ik denk niet dat er feestneuzen in zitten. Zet hem op. Op uw neus. Hoe moeten de mensen naar dit 24 uur Solex Race Festival komen volgens jou? Kijken ze welke. Praat nog niet veel, hè? Ben je een familie van de Stugge? Ja, die zegt ook niks. Ken ik het de Stugge? Ja, dat zeggen ze allemaal. Waarom moeten de mensen hier naartoe komen volgens jou? Ja, het is kei gezellig, superleuk, gezellig druk, kei mooie muziek en heel lekker bier. Klaar voor de Brascross? Klaar voor de Brascross, zeker weten. Ik zou zeggen het vandaag nog niet hebben gehoord, maar je moet echt de banaan wat beter wassen, jongen. Ze rijden nou naar de stad, het gaat zo beginnen. Winnen is belangrijk, maar godverdomme, meedoen is nog veel belangrijker. En de stemming, en de sfeer, en het feest. En was hier allemaal ophalen voor Kika. De helden die gaan hier door de waterbak en de mietjes komen langs deze kant. Dus we zullen zien hoeveel dat er door de waterbak komen. Hey, onze banaan, gewonder dat je zo vies is. Ja, het is prachtig weer hier. En ja, de 11e keer dat we hier staan, dat is echt super, hartstikke leuk, schitterend weekend. Ja, wat is het? Ja, inderdaad, volgend jaar de 12e keer alweer. Ja. En hoop ik dat het weer ook zo is als dit weekend, want dan kan het niet meer stuk natuurlijk. Ja, ik zeg al, wij zijn er van. De Stuggen die wil per se naar de Brascross tent, want er treden Dansado en de Feestneger op. En we zien ze hier backstage dan, dus we gaan even een interview doen. Ja, waarom moeten mensen naar de 24 uur Solex Race Festival komen volgens jullie? Ja, ten eerste is het gewoon super gaaf om al die Solex 24 uur te zien rijden. Prachtig, ze rijden over het hoofdpodium heen. Ja, en gewoon dus alles is er. Qua band zijn een leuke band, zijn goede DJ's. Van alles is er, je kunt alles beleven hier. Het is 11:30, nog zo'n 4,5 uur te gaan. De laatste loodjes wegen het zwaarst. En we zijn nu in de stal van de mannen van Simone. Ik had begrepen dat jullie ergens vooraan reden. Klopt. Hoe ver vooraan? Nou, helemaal vooraan. Ronde los? 5 rondes los. Dat kan niet meer mis. Als nou de Solex het volhouden, gaan jullie winnen. Dat hopen we. Team 15 en 16 zijn helaas al naar huis. Ik denk technische problemen of zo. Ik hoop dat ze dadelijk bij de finish staan. Standing bij de mannen van Gig, jullie maken de aftermovie. Dat is een hoop werk, of niet? Dat is een hele hoop werk. En ik heb beloofd dat wij de aftermovie af hebben voordat het festival klaar is. Met de hashtag sneller dan de Stugge. Nou, dat kan natuurlijk maar op één manier. Dat ga ik je nou laten zien. Ik ben benieuwd. Dus, hoe komt hij nou weer hier? Ja, hashtag sneller dan de Stugge, dat kan alleen maar de Stugge zelf zijn natuurlijk. Het feest gaat hier nog door tot in de late uurtjes. Dit zijn de winnaars, de mannen van Simone. Graag tot volgend jaar. Houden we hem eruit! Hey! Hey! Het café.